Vlekkie, vlekkie. En vlekkie. Vlekkie, vlekkie. Vlekkie, vlekkie en vlekkie. Ik heb niet voor vrede aangezet, maar voor Vlekkie. Ja, Blakkie kijkt tv, ja. Hij vindt Teletubbies leuk. Ja, hij is nog klein, hè? Echt nou, hè? Ja. Hij is ook nog klein, hè? Dus daarom houdt hij nog van Teletubbies. Toch, Jennifer? Ik kan het niet doen. Dat mag niet. Dat niet. Hé. Charlotte. Ja. Teletubbies zijn leuk, hè, Blakkie? Huis gaan we daar maken. Huis gaan we daar maken, hè? Heb je gestopt? Geen Teletubbies meer? Wil je geen Teletubbies kijken? Nee, hè?